Ga eens naar de beelden. Droeg het wel weer op. Hè? Oeh, Rolf Jan! Oeh! Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is vakantie, maar het is een beetje triest waar. Dus ik zei, we moeten maar even iets doen wat we lekker binnen doen kunnen. En ik had het volgende bedacht. We gaan een listje maken met dingen die we graag doen willen. Wat dus leuk lijkt om in de vakantie te doen. En als het dan echt daadwerkelijk dien is, dan is er achter een sticker plakken. Dus ik zei me wat, ik wil deze vakantie graag zwemmen. Dus hij is erin zwemmen. En als dan te zwemmen is, dan kun je de sticker achter plakken. We gaan listjes maken. Dan kun je bijvoorbeeld zwemmen opschrouwen. En als dat dien is, kun je er een sticker plakken. Maar dat ziet er samen wat saai uit. Het is weer heel mooi papier. Echt nog. Dus ik kan de jeugd aan een veldje uitzieken. Er zitten al je printjes op. En dan kun je daar dus dat papiertje weer opplakken. En dan maar we dingen betinken die we graag doen willen. Ik zou zeggen dat de jongens mij doen willen, want die ben nog ontbordje. En dan start ik mij de vrouwje. Ik zou even naar je daarin. Hè. Joehoe jongens! Ja. Wil je met mij dan het listje maken of wil je maar eerst lekker bordje? Een bordje toch? Maar wil je een papiertje als maatje dat je hem aan zou komen? Ja. Best. Nou, maar je hebt een mooi bordje. Maar ik heb wel een ding bij die is zeker wist dat het dwang is. Dat maar hè. Maar ik denk is misschien hoogstens dwang is. Dan ga je, pak even een kladblok. Ik denk dan ik hoop dwang is. Ja, ik maar dan weet doe wel... iets die ik zeker weet, want voor de rest Ja, ga ik al een dat is ding. mooi. Ja. Ja, daar. Teetske. Nou, Rob, eerst maar gewoon al je dingen. Je kan maar aankiezen, want je kan hoeveel keer we 1, 2, 3, 4, 6 dingetjes aan uitzieken. Maar Rob, eerst maar al je leuke dingetjes. Ja, het is stroom. Stroom. Ik schroom op. Nee, een wetterpak. Wetterpak. Zaken we heel graag een keer bij de trein. Dat wist ik. Ja, en nou, en ook wat apenkooi. Doe alvast zaken. Nee. Doe? Oké. Apenkooi is er ook op. Ja. Apenhul. Apenhul. In de bus. In de bus. Misschien op een boord. Vind je zaken die Ja, ik werk op een boot. Boord. Shoppen, hoe zaken eruit? Ik vind het leuk om leuk te shoppen. Nee. Ja. Oh ja, shoppen. Je maakt? Ja. Oké, die bieden erin wel denken. Of vindt Rolf Jan eerder ons shoppen? Ja, wel. Nou, dus krijg ik die doen al eerder. En dan kan ik altijd nog uitkiezen. Ja. Zwemmen, maar je zwemmen vind het zwembad van Pauw. Ja. Zeemeermin zwemmen. Zit ik zo opschrijven? Ja. Zeemeermin zwemmen. Wat jong? Zeemeermin zwemmen. Misschien wil we wel iets bakken. Een vlotmeidje. Een vlotmeidje. vlotmeidje. Ja. Oeh, dat is leuk. Ik vind het zaak echt wel leuk. Dat wil heel leuk, denk ik. Teetske? Ja? Vlot. Nou ja, restaurant. Oeh ja, Die vind ik echt deze. restaurant. Dat is een goeie. Restaurant. Is dit gewoon heel simpel, maar ze gewoon een ijskoolhelje of een milkshake bijvoorbeeld. Dat vind ik leuke dingen. Dat is ingewikkeld, hè? Naar de McDonald's. Dat is een goeie Ja. Mac. Hoe je dat ook al is? Zo'n drankje met al je dingetjes erin en erop. Oh, een cocktailmaatje. Ja. Toch? Of Ja. Dat is leuk. Maar ik bedoelde volgens mij niet oors. Oh, dat bedoel je. Mijn donuts en zwaar en al. Ja. Oh, hoe heet dat ook alweer? Hoe heet dat? Ze kennen of Ja. Een soort van milkshake, maar dan Ja. Goh, ik weet wat het bedoelt, ja. Maar freak shake? Ja. Freak shake. Ik zal een van de meest chillen, want ik denk erover van, wat voor ding. Dit weer freak shakes. Dat is cool. Dus een freak shake, meidje. Ja. Nou, die heb ik wel heel veel dingen. Nou, ik ken nog steeds een meidje, dus. Ah, ik zeg wel wat intense sleep. Ja! Ja, fikjes stoken. Marshmallows roosteren. Super lang, ja, dat de langste. Ik weet net hoe dat ken, maar dat was de meeste dingen saai, denk ik. Was er eerst het papier, mooi meidje? Ja. Lees ik dus even aan de kant. stap. Nog een keer. Oké, ik zeg het. Maar na je stift, want die andere stift, ja, dat wie niks, hè? Dat moesten we uitbergen om daar nog wat in te Yes.
Ik doe hem in de midden, maar mijn zelf witten. Ik doe hem in de midden zo. En dan scroll ik het hierop en als ik het dan wit, als ik die heb, dan doe ik hier de stickers. Zo. Zo toch? Ja. En nou maak ik dus ook wel een listje van mezelf, meidje. Ik wil ook graag mijn boord. Net te vol, dan wordt het heel berg. Super, dat leuk. Super. Ja, Maar op zo'n plank staan? ja, dat had ik één keer gedaan, dat vond ik zo leuk. En als we dan een keer net weten wat we doen, dan zie je gewoon het listje erbij. En dan... Ja. Oeh, de freak shake. Dus kijk op, dat lijkt me echt super leuk. Ik ga een listje maken. Op de boot, barbecuen, zwemmen, suppen, shoppen en een freak shake meidje. Nou, als dat me al je slaagt in de vakantie, dan ben ik helemaal blij. Maar het lukken. Ik vind het niet wel klein net wel. Nou, de jouw kant stickertjes en die kan dan in het vakje hierachter. Dus als de dingen is een stickertje erop opplakken. Ben je hem opgekomen? Nou, maar wie helpen je weg? Hubbel tot 2 meidje. Ja, maar één denk ik. Ze hadden er vet volle zin in. Ik ben mooi een badje in het waterschip, dus ik snap het wel. Maar dit is dus mythes. En wat schrijf jij alweer op? Eens even zien. Dat was volle keus, denk ik. Dan mag ik staan nog in, hè? Ja, ik gooi het kiezen. Nee. Apenkooi. Oh, een bus. Ja, maar hier een veldje zit je, jongens. Welke? Oh, dit is al lastig. Dit is nog net genoeg. Oh, maar weet niet of het zo werkt. Zal ik eerst de Jan even helpen? Dus even wachten ze me scrollen, want dan mag ik me maar in helpen, maar was er op scrollen. Maar je kunt wel vast een ideetje bedenken. Wat lijkt die hem leuk om te doen in de vakantie? Rap eens wat. Zwemmen. Ja? Zwemmen op een boot. Ik kijk. Zwemmen op een boot. Misschien kan Teens kwamen van Rolf Jan scrollen. En dan scroll ik van zaken. Dat een idee? Ik wil scrollen. Nou, maar ik zelf scrollen, dat is nog mooier. Zal ik alsnog? Het zit helemaal ribbelen. Maar dit is helemaal ribbelen. En je zit vlog maken terwijl dat is wel. Zwemmen. Dat was een orenkleurstukje. Dat wordt het volgende. Dat wordt op de boot. Die orenblauw. Op de boot. Ja? En wat vind je meer leuk? Trein. Dat dacht ik al. Dat zei ik al zien. En dan wat reed. Met een proefjaarmaatje. Oranje eerst? Fikje stoken. Nou, is die nog kleerzaken? Ik ben nog Snap je mij? Steeds zaken het zien kleerzaken. Het zwemmen, op de boot, sminken, trein, vlot en fikje stoken. Rolf Jan het zien kleer. En Rolf Jan, wat hast u hier al eens staan? slapen op de boot. Ja. Zwemmen. Ja. Vlotbouwen. Ja. Marshmallow. Oh, wat leuk. En dan moet je stappen. Ja, stap erop. Roelof. Ja. Dan hier. Dan A. Mammy, zo ver ik al ben. Oh, was het zelfs kraan? Ja. Of was het open? Huh? Shit dan jongens. Blik. Nou komt een U. En dat is een en dan. Tje, dan schroot hem hier En op. dan dakje. Ik weet hoe het maakt. Zo, dit is de U. Blik, spui. Dat was er nog achter scrollen. Tante, dat is toch een hoofd. Oké, zaken, er was nog meer route. Wat kunnen we nog meer op scrollen? Wat is een plakken bij die? Ja, de eerste keer plakken. Want toen best al met Rolf Jan een bordje, hè? Super. De eerste sticker werd plakt, jongens. En werkt het? Ja. Perfect! Perfect! Biatje. B. Watje, dat is een B-O-A. Maar dat maak je dus als het zelf denkt, als scroll, dat hindert niks. Baby. Mam. Ja, ja, dus de we, Wat is de jongens? Met de park. Check daar, jongens. Rolf Jan, Blikspuit, Wetterpark. Oh ja! In de bus, freak shake, barbecue, in de tent sliepen, sminken, apenkooi. Oh, en dan mooie hartjes erachter. Wauw, super mooi. Let ze meer zo eens even zien, jongens. Pak ze al hier eens beter met maken. Ja. Allebei? Ja, alles die maar haar. Zaak, komt direct aan. Het is Jasmine ding. Dan sta je net voor, maar sta je door de knips. Kun je hem eens een beetje sponen? Oh, pak hem, Jana. Wauw. Ah, super. Ik zeg hem niet. Maar ik roep je de bril op, je maakt lekker bord.
badje. Zak is dus maar iets heel simpels een hele middag vullen. Want ze hadden echt best wel skof bezig is. Ik zal hun stickers dan aan lezen. Dan kunnen ze die mij naar huis krijgen. Nou, van peercenten en weinig materiaal, zeg maar, en weinig inspanning van jezelf. Hè? Een beetje knippen en een beetje helpen met scrollen. Dan zou een hele mooie opdracht dienen. En dan had het een heel leuk resultaat. En zo kan ik echt even nadenken van, wat willen we nou echt in de vakantie dan? Dus dat is wel leuk. Even zien, dit is weer van Titska. Die van Rolf Jan. En die van Zaken. Nou ja, ik vind het zeer slagen. Ik roem je het spul op. En dan zet ik aan nog even een oorlistje, meidjes. Want wij gaan tak om weekend al naar de boot. En dan gaan we een week lang op de boot op vakantie. Dus zal ik een listje, meidjes, maar van wat maakt er al je mij? En ik ga nou een baby weg, dus er maakt heel volle spul mij. Dus echt even de bennenween en nou ja, wat ik maar, campingbedje. Maar van alles mij. Dus zo'n listje zal ik aan nog even, meidjes. De bril ga ik omkant. Ik zal een listje, meidjes. Ik ga er echt wat voelen online op 24baby.nl. En er zit echt een listje voor, nou, was het mij haast als mijn baby op vakantie is. Dus die vind ik wel heel handig. Dus die neem ik aan, sowieso even een oer. Nou, wat zit er bijvoorbeeld op? Een zonnehoedje. Daar heb ik net zo in ontdacht. Billencrème, billendoekjes, babyzeep, babyzetpil. Nou ja, je weet maar nooit. Maar dat ben van die dingen, dat denk ik van, oh, dat is toch wel handig. Dus nou, dit hele listje kijk aan, denk ik wel oernemen. Dan zie ik nog even van zaken. Ik wil sowieso echt wat, nou, het krijgt zo waarde zoals je hoort. Dus wat knutselspul. Want in het boord hebben we wel een plakje best mooi knutselkist of speeltje. Maar kist dus knutselspullen, spellen. Nou, en ik vind altijd wel heel leuk het zaken wat van die autootjes maar had. Vernuwt er hem altijd een heel skof maar. Dus autootjes. En ik wil graag mijn draagdoek mee. En mijn, nou die sling, zeg maar, de lidse draagdoek. Vind ik wel handig. Ik maak de list even compleet. En als er nog hele gekke ding binnen van, dan scroll ik die nog op. En oors dan neem ik dit listje gewoon oor. Maar nou, hoe doe je hem dat altijd? Want ik ga eigenlijk altijd te volle spul mee. Dat zei hij elke dag altijd echt van mezelf. Maar op een boord is het vaak wel zo, altijd mooi waar. Dus was natuurlijk de bikini mee en badlegging. Maar het kan op een boord echt koud wezen. Dus er moest zowel simmerkleding, echt, nou, broek en jurkjes, maar er was echt dikke sokken en een dikke trui en een spiekerbroek maar ja. Dus ik ben heel benieuwd hoe het ging zo met de benen op het boord en het slepen. Mijn zaken gaat altijd super, maar ja, Ildau is de vraag, want die had ik deeljout op het boord. Dus ik hoop het wel. Nou, de jeugd is lekker om te watchen in de waterskamer, dus dat komt helemaal goed. Kan ik nog even terug. Nou, vakantielistje heb ik zo goed als al. Ik dat ik het meeste wel op had staan. En dan ging ik altijd te laden gewoon wat horen. En dan denk ik van, oh ja, dat met mij en dat net. Dus dat ging ik dan. Dus van de weekend maar tassen pakken. Ik zal nu bij de baan richting Beppe Klaasje. Daar is Ilda. Ik die even voeden. Ik ga een mooie plaat met de ideeën om te doen in een vakantie. Ga ik in de plastic tasjes die. Dus dan kunnen ze die aan mijn huis krijgen. Het rijdt nog wel een beetje, jongens. Vind je dat net slim? Oh, nee, het maakt het mij net zo voluit leven. Het is net koud, maar... Jan, maar ik kijk op die fiets. Ik moet het zadel even terug. En dan wordt hij met kop. Nou, zo. Net te bellen. Ga je net de billen? Ja, droeg het wel weer op. Hè? Kom de billen. Gratis douche. Ja. Ja. Zo mooi hoe die waarschuwsbordje kent. Dat is echt uniek mooi. Daarom ga ik zijn. Rollen we mij wel zo'n dag mee. En we proberen een nachtje. En dat het goed gaat. Misschien wel 2 nachtjes. Maar dat is natuurlijk wel spannend voor hem. Maar nou, van beide jongens ik me dat machtig. Ik vond het vroeger ook leuk dat een vriendinnetje mij mocht op een boord. Dus ik zei begin gewoon muziekje. We zijn eerst dan net zo 4 voort. De boord leidt in een woord. Dus nou ja, mocht het sleep net lukken, dan kan er altijd op hellen worden. En ik denk dat we vanuit Jennewoord richting Grauw of Snits gaan. Dus dat is echt nog net een wereldreis. Maar ja, leuk hoe die mensen sportje. Kijk, zo van genieten. Ildo ga ik voet. Dus dat is weer klaar. En ik zal nu nog even een theaterles voorbereiden. Want ik heb morgen een theaterles gepland. En er is best wel een grote groep. Dus dat is hartstikke mooi. Maar dan maak ik de les wel even een beetje oors dan dat ik hem oors doe. Zodat ze echt in groepjes wel losse opdrachtjes dan kennen. En dan ze kunnen bedenken wat we gaan eten maken. Dat is altijd echt zo'n dingetje, wat mij weer bedenken. Maar dat zit ik dan even bedenken. En dan zitten daar haar zo weer op. Dan hel ik Ildo en zaken bij Beppe Klaasje bij. Kom. Ja,
Nee, je probeer je maar hoe het dak heen, je zei zaken. Ik wil er net doorheen. Oeh, nee. Helaas pindakaas. Maar een beetje hier stingen, een beetje verder naar achteren, denk ik. Maar dan lukt het Nou, een beetje naar voren. niet. Ja, probeer je het eens een keer. Oeh, dat is wel een hele goeie. Proef je nog een keer. Denk er op zaken aan een baltje in hollen. Net met die kleine groene jonge monkey bananen. Waar mag dat bij wasje? Oeh, Rolf Jan! Oeh! Nou, je moet maar even terug. Die is op kantoor, ja? Nou, ik ga de theaterles uitwerken. Van mezelf even op papier zetten hoe ik het ongeveer wil. En ik ga wat opdrachtjes op papier voor de jeugd zelf. Dan maak je zelf opdrachtjes van in. Maar dit oorzetje van nou ja, wat ik doen wil. Een warming-up. Ik ga dan een speeltje dat heet hinderrieden. Een emotiebus en zo'n opdrachten. En die zo'n opdrachten ga ik dan weer uitwerken. Die krijgen ze in groepjes. Ik kies die zo'n opdrachtjes zelf en dan ren ik bij de groepjes los. We hadden een pauze met wat fruit en ranja. Dan hebben we het speeltje Ja, nee, die ken je misschien nog wel van de Lawa's. Dat is echt een theatersportspeeltje. Het veske pet van Tante Jet. En als laatste de vragenline. En de vragenline, dan kiest de ene kant van de line is ja en de andere kant is 2. Dus dan stel ik een vraag en dan moet hun daar antwoord op Jan terug naar die kant of die kant te gaan. Dat is eigenlijk een beetje, en ik ga nog als extra nog een keer als afsluiter het hinderen, want dat is vaak wel een leuk eindspeeltje. En ik heb hier de pauze nog staan van Night Fruit in Krijgt even een blokje door de theatertuin en bij de bisjes in. Even lekker los, want anders is het wel een hele lange mannen. Maar, nou, net als meer met het slagje. Ik hoop dat het mooi wel droeg is. Want het is natuurlijk een beetje rijnwaar. Maar ja, dat hebben we het in de hand. En dat het echt wie het is, nou ja, dan smieten we het naar een andere keer aan. Dan moet het verplaatst worden of zo. Dat kan altijd nog. Ik leeuw het wel. Ik zal om eten naar de winkel. Ik leeuw door het watteltjes wordt en wat kipfilet hier in de holle. Riappelskiefjes. Net ingewikkeld. En dan zitten daar weer op. Hey, ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, ontnaaien, vlog. Hey hoor!